What's up guys? Het is vandaag 5 mei en zoals we natuurlijk allemaal weten, vieren we vandaag onze vrijheid. Normaal gesproken, of ja, niet normaal gesproken, maar eigenlijk zou ik vandaag op het bevrijdingsfestival het Sena Stage mogen hosten. Laat je allemaal horen! Maar helaas, door corona zijn natuurlijk allemaal festivals afgelast en gaat onder andere het Bevrijdingsfestival dit jaar niet door. Vind ik natuurlijk heel erg jammer, maar dat is natuurlijk helemaal ook logisch voor onze gezondheid en alles. Wel wil ik daarom vandaag even met jullie praten, want het is natuurlijk voor mij een rare dag. Normaal zou ik nu dan vroeg zijn opgestaan, make-up opdoen, klaarmaken. En daar staan op het Malieveld. Vorig jaar heb ik daar ook mogen staan. Dit zou dan mijn tweede jaar zijn dat ik het Sena Stage had mogen hosten. Dat gaat niet door. Wat wel heel tof was, is dat er deze week een artikel van mij is verschenen in de krant. Een hele page. Gewoon een hele page is van mij in de krant gekomen met echt een super toffe foto. En dat vind ik wel heel cool. En dat heeft natuurlijk allemaal te maken met het Bevrijdingsfestival wat dus gecanceld is. En eigenlijk ook een stuk achtergrondinformatie over mij. Als je dat ook even wilt checken, kijk dan even beneden. Want daar heb ik de link gedeeld. Want online is het artikel ook gewoon terug te vinden. Wat ik vandaag ga doen. Allereerst wat ik vandaag ga doen is gewoon even een berichtje sturen naar de organisator van 5 mei. Om gewoon even te laten weten van... Ja, weet je wel, ik denk vandaag aan je en alsnog, ook al zijn we niet op het festival, wil ik alsnog gewoon mijn feestelijke stemming jouw kant op sturen. En verder zijn er ook heel veel livestreams vandaag te zien van verschillende artiesten en van verschillende feesten die toch muziek naar buiten gaan brengen. Zodat we toch gewoon thuis naar onze eigen kamer kunnen genieten van deze fantastische dag. En ik wil ook nog even aan iedereen meegeven, want het is natuurlijk ook een bijzonder jaar. 75 jaar vrijheid is bijzonder. Om even toch stil te staan, want de laatste 3 maanden hebben wij toch wel kunnen merken van oké, wat is vrijheid nou echt? Want je hebt het altijd wel gehoord, maar nu ervaren we toch net wat meer. Onze vrijheid is een stuk beperkt. En ik denk dat dat ons wel, het is in mij, wel bewust heeft gemaakt van oké, weet je wel, we kunnen zoveel. En er zijn landen waar dat nog steeds niet kan. En hier in Nederland heb je best wel veel vrijheid. En ik vind wel dat we daar dus gewoon meer bewust van moeten zijn. En meer van mogen genieten. We hebben natuurlijk nog heel veel stappen die we moeten maken. Maar echt, we zijn nog heel ver. En dat maakt me best wel blij. En voor iedereen die dit filmpje checkt, wil ik zeggen vandaag echt geniet van je vrijheid. En ga gewoon lekker in je tuin, in je balkon, uit je raam hangen. En geniet van de dag. Maak er het beste van. Much loves van je girl Sanji. En als je dit dope vindt, vergeet niet te abonneren, liken en te commenten. En laat me weten wat jullie heel graag willen zien op mijn YouTube channel.